Liefhebbers van sportief autorijden zijn vast en zeker geïnteresseerd in deze Alfa Romeo. In deze sportieve Alfa Romeo vindt u verschillende comfortabele extra's, zoals climate control, een achteruitrijcamera en cruise control. De uitrusting bestaat verder onder andere uit keyless entry, een start-stop systeem en 20-inch lichtmetalen velgen. Dankzij veiligheidsvoorzieningen als lane departure warning, adaptieve Bic-Xenon koplampen en een dode hoekdetector bent u steeds veilig onderweg. Nieuwsgierig? Bel ons nu voor een proefrit.